What a piece of junk. Hallo, ik ben Richard Sezing en ik ga in deze videoserie de Millennium Falcon bouwen van De Agostini. De Agostini is een bedrijf, Italiaans bedrijf, die verschillende maandbladen of weekbladen uitgeeft. Waarin bij elke uitgave wel een onderdeel zit voor een boot of een vliegtuig. Of je kan autootjes of figuurtjes verzamelen. De oplages liggen tegen de 75 tot 100 bladen per serie. En de bedoeling is dat aan het eind van de serie dan iets bij elkaar verzameld hebt. In Nederland heeft De Agostini ook verschillende uitgaven. Onder andere de boot, een zeilschip. Wat je in 80, 75 oplagen kan bouwen. Ongeveer een jaar geleden bracht De Agostini ook de Millennium Falcon uit. Dit model is voorlopig nog niet te krijgen in Nederland. Misschien eind dit jaar, eind 2016, dat hij uit gaat komen, maar helemaal zeker daarvan zijn we nog niet. Ik heb de hand weten te leggen op deze serie en ik ga elke week proberen een video te maken waarin ik een deel van de Falcon ga bouwen. De Millennium Falcon is in de afgelopen jaren ook vaak genoeg in bouwpakket verschenen. In 1978 kwam MPC met de eerste en die was niet 100% accuraat. Maar het was wel het enige bouwpakket op het moment op de markt. Revell heeft daarna het model overgenomen in verschillende variaties en er zijn nu heel veel verschillende variaties te krijgen van dit bouwpakket. Bijna alle modellen van MPC en Revell hebben te maken met inaccurateit op gebied van de details hier en daar. Een paar jaar geleden bracht de Japanse Fine Molds de Falcon uit in 1 op 144 en 1 op 72. Deze modellen zijn helaas niet te krijgen in Nederland officieel. Je zal ze moeten importeren vanuit Japan of vanuit Amerika en alleen al de verzendkosten zijn astronomisch hoog. Ik heb het nagekeken, maar de Fine Molds Millennium Falcon 1 op 72 is tegen de 300-400 dollar en dan komt nog eens je bijna 100 euro aan verzendkosten er bovenop. Dus zit je tegen de 400 euro aan een bouwpakket te kijken. Bandai heeft ook een aantal Falcons op de markt gebracht, maar ook deze zijn officieel niet te krijgen in Europa. Het model van De Agostini is ook niet al te goedkoop. De bedoeling is dat De Agostini deze is uitgegeven in 100 uitgaven, 100 weekbladen. En deel 1 in Engeland kost ongeveer 4 pond. Omgerekend in Nederland misschien 5 euro. Maar deel 2 en alle delen volgend liggen tegen de 9 pond. En dat zal in Nederland waarschijnlijk tegen de 10, misschien wel zelfs 12,5 euro gaan lopen. En als je dan weet dat het dus 100 uitgaven gaan worden, de snel rekensommetje leert dan dat de De Agostini Falcon tegen de 1200 euro gaat aanlopen. Dat is behoorlijk veel geld. Waarom zou je dan zoveel geld uitgeven voor een bouwpakket van de Millennium Falcon? Een aantal jaar geleden bracht Master Replica's de Falcon nog wel eens uit in een beperkte oplage van 2000 stuks. Master Replica's is een Amerikaans bedrijf dat screen accurate replica's maakt van dingen uit films zoals Star Wars, Star Trek, maar ook uit comicbooks. Van Star Wars hebben ze onder andere gemaakt lightsabers en ruimteschepen. Allemaal 1 op 1 en allemaal 100% accuraat replica van de versie gebruikt in de film. Zo ook de Falcon. De Falcon die Master Replica's gemaakt heeft was 1 op 43. En dat is exact dezelfde schaal als de Falcon die ze hebben gebruikt in de studio's om The Empire Strikes Back en Jedi te verfilmen. Ik heb hier een overzicht van hoe groot ongeveer deze was. De Master Replica's variant. Ogenblikje. Pakken.
De Master Replica's variant, een van de beste versies van een model van de Falcon die op de markt is geweest. Toen deze uitkwam, een paar jaar geleden, toen was deze niet te krijgen onder de $2000. Hier en daar werd hij voor $800 aangeboden. Maar je moest minimaal op $1500 tot $2000 rekenen om te kunnen kopen. De oplage van de Master Replica's lag op 1500 stuks. En nog eens een keer bovenop 500 stuks die dan gesigneerd waren door Harrison Ford. De meest goedkoopste Master Replica's Falcon die je nu zou kunnen vinden online. Ik heb hem gezien voor $10.000. $10.000 omgerekend in euro's, 9.000, 8.500 euro. Dan valt eerlijk gezegd die €1000 die Dale Goscinny voor de Master Replica's versie vraagt eigenlijk wel mee. Er zijn een aantal verschillen tussen de Master Replica's variant en de Dale Goscinny variant. De Master Replica's variant had verlichting in de motoren en in de cockpit. De Dale Goscinny heeft dat ook, maar heeft meer verlichting, interieurverlichting. Want wat de Master Replica's versie niet had, was een nagebouwd interieur. De Dale Goscinny heeft wel een nagebouwd interieur. De cockpit, de gang naar de cockpit toe, een deel van de binnengang en de hold, de bagageruim. Ik zal het even laten zien wat ik kan vinden. Het bagageruim. Hier zijn we. Hier. Dat zit allemaal bij aan het interieur. Dus hier de cockpitslang en de bagageruimte waar de schaaktafel staat. De Dale Goscinny heeft meer verlichting, heeft dus zoals ik zei een interieur dat je kan bouwen en heeft ook een gemotoriseerde treeplank. En wat de Dale Goscinny Falcon ook heeft, is dat je elke week een maandblad krijgt, of een weekblad krijgt natuurlijk, met informatie, met weetjes over de Falcon zelf, over de versie die in de film gebruikt is, maar ook andere dingen van Star Wars. Dus uiteindelijk ook een leuk verzamelboekwerk wat je gaat krijgen. 50 van deze weekbladen, dus dat wordt een aardig dik album. 2 verzamelbundels krijg je erbij later, die je bij de bladen in kan stoppen. Dan gaan we van de volgende week beginnen. En dan ga ik beginnen met het laten zien van deel 1. Hoe het boekje eruit ziet. Wat je krijgt bij deel 1. De onderdelen die je krijgt bij deel 1. En dan gaan we langzamerhand de boel in elkaar zetten. En 100 uitgaven. Ik denk dat dus bijna hier 2 jaar mee bezig zijn.